Goedemorgen beste mensen. Het was een vroegertje vandaag. Om 7 uur zo direct start de 5e wandelmarathon van Zeeuws-Vlaanderen. De mensen hebben er allemaal zin in. We gaan kijken, want de start gaat zo beginnen. Succes allemaal. Ik heb Leo bij me. Leo is van de organisatie. Wat is je functie in de organisatie? Ik ben coördinator van de wandelmarathon. Nou, de start is nou in Terneuzen. We vertrekken zo meteen uit Terneuzen en gaan dan de 42 kilometer en 195 meter op naar Hulst. Oké, hoeveel deelnemers zijn er ongeveer? We hebben 1850 voorinschrijvingen gehad en het is op het ogenblik razend druk bij de inschrijvingen. Dus we denken dat we toch dik 1900 mensen gaan krijgen. Nou, we gaan er weer een feestje van maken vandaag. Kunnen we toch als Zeeuws-Vlaanderen als geen ander. Oké, we gaan het zien en beleven. Dankjewel. Meester, u bent ook weer van de partij, ook weer vroeg uit bed. Ja, maar voor zo'n evenement dan sta je eigenlijk al te springen in je slaapkamer, want daar wil je graag bij zijn. Ja. En het ziet er fantastisch uit. Hè? Dus het wordt weer een geweldig evenement vandaag. Ja. En we hebben een beetje topseizoen in Terneuzen nu. Ja, Dus ja. ja, voor een burgemeester is het nu vooral genieten. Ja. Fijn succes en een leuke dag, hè? Dankjewel, hè? Dankjewel. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hebben we er wel zin in? Zeker weten. Tevoren, hè? Meneer, een beetje getraind? Ja, een beetje. Beetje? Niet te veel hoor. Oh jee toch, door een zware. Door een zware. Oh, goed weer hè? Succes, hè? Hebben we een beetje getraind? Ja, waarvan hebben we getraind? Anders kun je dat niet doen, nee. Nee, ja, succes, hè? Meneer, hebben we er wel zin in vandaag? Helemaal. Ja? Ja? Oké, allee, vooruit. Met de voetjes. Meneer, al een beetje wakker vandaag? Nee. Onderweg is de koffie. Onderweg is de koffie. Ja, goed is wel. En meneer, Ja, mevrouw. het is nog 42 kilometer. Dus, Klein stukje, hè? succes, hè? Hebben u er zin in? Ja hoor, zeker zin in. Ja hoor. Veel getraind, Een beetje. Beetje, ja hoor. nooit geen blaren gelopen. Af en toe eens eentje. Dan moet je een beetje wol insteken, hè? Schapenwol. Nee, dat had ik niet bij. Nee, dan moet je... Ja, als je baard een beetje navalt, dan gaat dat misschien ook wel lukken. Daarom. Kom maar goed. Succes, hè? Kijk, die hebben er ook zin in. Maar die hebben nog geen koffie gehad, dus die zijn nog niet wakker. Nee, ja, wel een koffie gehad hoor. Wel een koffie gehad? Voor vertrek al. Oké, nou, het is nog een kilometer of 40. Gaat wel lukken, hè? Moet lukken hè. Dan mee. Succes, hè, mannen. Mannen, Terneuzen achter jullie gelaten. Waar komen jullie vandaan? Nou, ik Terneuzen, ja. Oh, serieus, dan moet je straks de voet terug. Ja, zoiets, ja. Gewoon dubbele deal. Ja. Nou ja, dan heb je er tenminste dan toch geen opzetten, hè? Wij uit Vlissingen hè, dus we gaan door de tunnel terug. Oh, uit de tunnel. Oh ja, dat kan ook. Ja. We staan hier ook bij een hele mooie locatie, de Kreek in Terneuzen. Dan gaan we even kijken wat de mensen allemaal te vertellen hebben. Kijk, dat zijn de echten, hè, mevrouw? In de korte broek, Ja. dat zijn de echten. Ja, precies. Dat zijn de diehards, hè? Ja, Hulder heeft er ook zin in. Ja, ik wel hoor, altijd. Ja, Ik zie het, hij zijn goed gemutst. we zijn goed gemutst en we vallen redelijk op, denk ik. Ja, dat mag wel eens, hè? Dat is leuk, hè? Dus het is een baken, toch? Voor iedereen. En het is inderdaad leuk. Dus, Kun je lol hebben.
Je bent eerste wandelaar. Ja, gaat Super. Ja, leuk. Leuk om te lopen hier zo. Is het lekker gegaan? Tot nu toe wel. Ja, het weer is goed. Nog geen regen. Moet je koffie? Nee, we gaan gewoon door. Oh. Allee, succes. Ja, succes. Ik zie jou nog wel. Hé? Joejoe. Goedemorgen. Nou, je bent nog fit, hè? Nog wel, ja. Ja, nog wel. Hoezo? Het is nog een eindje, hè? Jawel, maar op tijd ook eens rusten, hè? Oh, liever niet. Allee, serieus? Ik loop liever deur. Echt waar? Ja, Oh, maar je moet op tijd ook koffie naar binnen krijgen en zo. dat is ook lekker, maar ja, dan moet je weer zo weer naar de wc, hè. Oh, maar je zweet dat allemaal uit? Dat is een feit. Het is beter weer in ieder geval voor te lopen, voor te wandelen als Als gisteren. het heel warm is. Zo. Maar het is een super dag. Fantastisch. En lekker onderweg allemaal. Het is een mooie tour, dus en weinig in nuls, dus dan zijn ik weer thuis. Ja, Dus dan zijn we weer thuis. Oh ja, kijk, dan kun je gelijk naar huis. hoeveel te beter. Hè? Succes, hè? Doei, doei. En Sander is ook op de stop. Ja, ik ben lekker aan de wandel, maar eventjes een petstopje nou. Hè. Even... Dat doe je toch, want ik spreek er een paar en... Maar ja, hardlopers zijn doodlopers. Hè. Dus, Ja, ik vind deewendige mensen wel ook wat, hè? Ja, maar daarom, je moet een klein beetje brandstof hebben ook. Hè. Ik bedoel, dat is met een auto ook. Hè. Ja, het is inderdaad. zonder benzineval, dan had hij sputteren. Hè. Waar kom je zelf vandaan? Terneuzen. Oh, Terneuzen. Ja, ja. Oh, dus dan moet je straks met het busje terug of met de auto. Nee, mijn zoon en een goede vriend van me, die komen me zeg maar binnenhalen, om het zo maar te zeggen. Ja, in Uls is het feest, toch? Hè? In Uls is het feest. Ja, maar dat is goed ook. Hè. Oh. Maar in mijn hoofd is het ook feest, toch? Oké, dan is het goed. Allee, succes, hè? Ja, dankjewel. Hè. Had u goed met wandelwolken? Ja hoor. Maar ik heb Kom. gezeten. Ja, Maar wel. hij heeft er al een stuk Ik uitgeknipt, heb zie er al ik. een stuk uitgeknipt, ja. Nou ja, wat zijn we? Kwam je net ook tegen, hè? Jawel, maar hij komt mij overal tegen. Maar die moet je maar opzetten een andere keer. Thuis, hoor, oké, want ja, als ik aan het hobbyen ben. nou, bij goed gemutst, dat ziet er leuker uit. Ja. Nou ja, gezellig hè. Het is leuk, het is gezellig onderling. Mensen zijn vriendelijk, lachen allemaal. En nee, is goed hè. Nou, en onderweg, leuke dingen gezien? Onderweg leuke dingen gezien, leuke reacties. Dus is altijd goed. Dus ja, nou, wij komen misschien nog tegen. Zeker weten. Nou, Van IJst, wij staan onderweg. Ga lekker koffie drinken. Ja, nou gaan we doen. Succes jullie. Doei, doei. Meneer, u loopt zo netjes. Ik kan het wel zwaar, moet ik zeggen. Echt waar? Hoe komt dat nou? Hij heeft goede schoenen aan. Ik ken alles goed, maar het is toch een verrekte sfeer. Oh, maar allee, hij heeft dat nog nooit gedaan? Nog nooit. Oh. Ik loop wel veel, maar dit is wel heel veel. Ja? Maar ik ga proberen het vol te houden. Ah ja, want dan zien we nu in Ulst, hè? Ik ga mijn best doen. Ja, daarmee. Succes! Dankjewel.
Daar hebben we punt en muts weer. Punt en Punt en muts. Ja, punt en muts. daar zaten we weer. Nou, gezellig toch? We gaan lekker even wat eten, wat drinken, broodje doen van de bakker. En, Ja, goeie bakker. goeie bakker, altijd. Toppie. En altijd lekker. Die staat er gewoon elke keer, dus top gedaan door hem. Ja, ja, half weg. Half weg, we zijn op de helft. Ja? Ik, Nog steeds leuk. nog steeds, ja hoor. Ja, zou kunnen, hè? Nee, we gaan gewoon door. We hebben alleen helaas een blessure Oh, dat is minder. in de groep. Een dikke blaar. Ja, nou ja, ze zijn inderdaad aan het tapen en alle lof voor de EHBO uit Koewacht. kunnen ze. Dat doen ze hartstikke goed. Nou, mee. Dus we gaan even een koffiekoek scoren. Ja, goeie bakker. Dat is mooi. Succes, tot straks, hè? Dankjewel. Kijk, hier hebben we hier toch weer. Had hij? Ja, prima. Ja, het gaat lekker hoor. Goed weer, hè? Dus, nou, zo warm moet het niet zien, hoor. Nee, want ja. Nee, maar ja, het Dit gaat zie je goed. al dingen, hè? Ja. Wandelweer. Ja, Dus zo is dat. ga lekker om de koffie. Ja, dat ga ik doen. Ja? Ja, Maar stop toch regelmatig, hè? Want ja. Ja, ik ga nog even een pauze houden. Hè? Dus, goed, joh. oké. Doei, doei. We staan hier bij de familie Martinet, de 3 hoefijzers, ook wel genoemd hier. Het is een hele mooie locatie. Muziek van de heikant zitten spelen en de ambiance op en top, hè? Ik heb Karel Martinet bij me. Nou, Ja. leuk dat u Welkom. uw gelegenheid openstelt hier. Ja, ik vind het ook wel leuk, maar het is wel een beetje druk hoor. Is het druk? Ja, toch wel. Vooral van tevoren. Ja, want ik zie dat jullie heel veel gemaakt hebben. Van eten. Maakt, ja, dat klopt, ja. En altijd is het te veel of te weinig, hè. Tenminste, dat blijkt in de praktijk zo te zijn. Ja. Vorig jaar was het ook zo. Er waren de bejaarden daar weer goed mee. En de varkens van de buren en zo. Maar goed, dit jaar komt het hopelijk al helemaal goed. Ja, maar jullie zijn hier vandaag voor de wandelaars en ook gisteren? Gisteren ja, maar dan liepen ze voorbij, hè. Dan stonden we met de slang. Met de sproeier. Omdat het zo warm was. Maar dan hadden we geen horeca of niks achter. Nee.
Ja, mannen. Nog een paar kilometer? Nog een paar kilometer en dan zijn we er weer. Hè. Dus, Inderdaad. Nou, de laatste loodjes. ja, de laatste loodjes. Op naar Ulst. Hé? Laatste... Loodjes? Echt waar? Ja. Hoeveel kilometer zitten we? Ik weet het niet. Nou, dat zijn ook niet de laatste loodjes, hè? Nou, ik denk nog wel een kilometer of 5. 13. We zijn nog onderweg. Punt en muts. Ja, we zijn gewoon nog steeds onderweg. Ik zag daar straks de derde man wandelen. Dus, Ja, de derde man en nog eentje erbij, vierde man eigenlijk ook. Maar ja, die heeft het een beetje zwaar. Je hebt ze maar laten liggen, Hint. Nou, ze wandelen gewoon door. Dan komen ze wel op de finish tegen. Oké, nou, Dus goed. we letten op de muts en dan komt het wel goed. Zie ik jullie straks. Toppie! Delphine, van harte gefeliciteerd. Hoe was de wandeling? Super. Ja? Ja, ik heb je een keer tegengekomen, hè? Weet je het nog? En ik heb juist een sanitaire stop gedaan. Goed, vrij goed, hele mooie tocht. Ja. Hoe vaak heb je gestopt? Hoe vaak ben je gestopt onderweg? Misschien 2 of 3 keer. Maar je hebt er een aardig tempo in, hè? Ik wou die mannen volgen, maar dat ging niet zo goed. Hè? Die gaan een beetje sneller, die lopen 8 per uur, zeiden ze. Ja. Het was een stevig tempo. Ja, je hebt volbracht, proficiat, geniet ervan. En ga lekker wat drinken met het gezin. Hè? Ja, dank u wel, bedankt. Ik heb Bianca bij me. Bianca is een echte Hulselse. Je kwam als tweede vrouw over de finish, proficiat. Hoe ging het? Zwaar. Zwaar. Maar de temperatuur was goed. Het is een mooi parcours. Alles was keurig netjes uitgezet. En er was genoeg vertier. Maar het was zwaar vandaag. Ja. Het was je dag niet De zo. ene dag is de andere dag niet. Hè? Nee. Inderdaad, dat kan eens gebeuren, hè? Ja, vind ik ook. Maar ik heb ervan genoten. En, weer een bij. En de hoeveelste keer was dit? Dit was de derde keer. Derde keer. Oké, nou geniet ervan. Ga lekker wat drinken en uitrusten. Is goed. Doei. Dankjewel. Nou, Sander, gefeliciteerd. Dankjewel. Lekker binnengekomen. Ja, zeker weten. Ja. Nou, je had er nog goed tempo in en ik vind dat je er nog fris uitziet. Ja. En ik ben nog 3 keer gestopt wel. Dus ik had, maar die laatste 5 kilometer was toch wel best wel pittig. Ja. Maar het waren mooie stops onderweg. Ja, zeker. Dus, Maar je hebt er wel van genoten. heerlijk. Nou, volgend jaar weer. Ja, Dan zien we je weer, hè? gewoon weer nu al zin in. Dus, Nou, ging die allemaal goed onderweg? Ja, heerlijk gelopen. Super. Ja, ik vond dat jullie nog heel fit binnenkomen. Het gaat nog goed eigenlijk. Het laatste stukje altijd pittig, maar het was leuk. Het was, De auto zat in Terneuzen, dus dan neem je naar Terneuzenwandel. Dan moet je terug de voet dan. Ja. Nou, succes zou ik zeggen. Eerst een pintje pakken. Ja, doe dat. Kijk, man met een rode hoedje, die is ook binnen. Jawel.
Johnny. Ja. Ja. Prima, hè? Stuk lekker weertje. Ging gewoon fantastisch. Ja. Kom je volgend jaar weer terug? Ja, zeker weten. Ja. De eerste keer was het? De 5e keer. Dit is de 5e, ja. Dus alle edities. Oh, dit is de 3e keer voor jou. Alle, nou ja, volgende keer de 4e en dan zien we jou terug. Hè? Doe maar, prima. Ja, zeker. Ja, is goed, dankjewel. Salut! Saskia, hoe ging het onderweg? Zwaar, omdat ik te weinig heb getraind. Ik heb vorige week zondag 25 kilometer gelopen. En dat was het. Dat is een les voor volgend jaar. Maar ik zeg het elk jaar, ik moet meer trainen. En, Soms komt dat er gewoon niet van, hè? Dan heb je andere prioriteiten. Klopt. Maar ik vind het knap hoor, zonder alleen weer weinig te trainen. Toch binnen, nou lekker terrasje. Zeker, lekker biertje. Geniet ervan. Dankjewel. Ja, Dennis, hoe ging die? Hij ging heel goed. Eerste stukje samen met mijn vrouw meegelopen en vanaf de motocross apart. En Dan is ze maar alleen gelaten. ja, het was een hele lange wachtrij bij de dames-wc. En we waren toch van plan om na een kilometer of 15 apart te gaan lopen. Ieder eigen tempo. Maar ik vind dat je nog redelijk fit eruit ziet, dus het gaat goed hè? Het ging heel lekker inderdaad. Ik heb het tempo constant kunnen houden. Ja. Ga lekker op het terras zitten. Hè? Ja, dankjewel. Nou, goed binnengekomen? Ja, tevreden. Een uur eerder dan verwacht. Oh ja? Ja. En vorig jaar heb je ook meegedaan? Nee, die is de eerste keer. Oh, de eerste keer? Nou ja, oké, dan heb je nog niet echt de verwachting. Nu had ik wel een eend in de bek. Oké, ik zag het onder de koewacht daar. Ja, fantastisch. Ja. Maar het is onwijs een leuke belevenis. Onwijs ook de support die je krijgt van de mensen aan de zijkant. Super, fantastisch. Ja, echt leuk. Ja, echt heel fijn. We zien we jou volgende keer weer. Ja, precies. Oké. Joe. Hi. Hi. Ja, vertel het maar nou. Ber is binnen en hij heeft zijn pint al te pakken. Net vast dus. En hij gaat heerlijk smaken. Dat geloof ik. Allee, proost hè. Wij nemen afscheid van de Zeeuws-Vlaamse Marathon. Het was weer een geweldige dag. Niet alleen qua deelnemers, maar ook qua weer, organisatie. Alles was perfect. Heel veel bedankt voor het kijken en tot volgend jaar voor de 6e aflevering.